debito un trabajador excepcional na lab. Eta sempre clapa nos. Kiko kubo pidiele eta hasile com mil amor. Eta un trabajador íntegro. Eta hopi clapas ajudabo anytime. E eta sina vrolijk maneira ja começa a bisa ku anytime. Eta maneira é zonnetje in huis. E eta hopi nice ding mi caso como sostém. Incondicional sempre e aceita hacer uma persona hope especial, pero também como trabajador botin hope na je de organisatie. Kijk, dit is volgens mij de Wall of Fame, maar het gaat allemaal over jou. En het laat zien wie je bent. En volgens mij is dit wel het meest sprekend voor jou. Volgens mij ben je echt wel het meisje, de vrouw met de 1000 poten. En heb je heel veel mensen in onze organisatie, in ieder geval binnen het lab, geholpen om in ieder geval allerlei dingen te leren. En ben je natuurlijk wel gewoon echt de speel in het web. Dus een mooie speel. Dus daarvoor wil ik je enorm bedanken dat je gewoon ons helpt en dat je in ieder geval bent en dat je altijd vrolijk bent. En wat ik in ieder geval hoor is dat, nou dat zie ik ook aan je bril, dat je altijd echt een mooie stijl hebt. Dat je een van de best uitziende medewerkers in het lab bent. Dus dat is heel mooi, daar houden we ook van. En ik zie ook dat jouw man ook hele mooie schoenen voor jou Sí, esta es una bonita sorpresa. No mucho tiempo pasado, el bordje estaba ponido aquí en la vergaderzaal. Ando map tene mi dilante mi di lagami tene siquiera assim, so essa aquilo nunca no passa mi medewerker van de maand uture sena, anto torrenta hari, anto ja mi no geven nieuw tot verder. Pero het is een bonita sorpresa. Toch, we moeten altijd in mijn functioneringsgesprek en we moeten altijd zeggen, ja, we zijn een tikje waardering. Porting vanuit een werkgever também. So, ja, nós altijd die aya basta pisar no laboratorium. Nós tour we staan op nos shoulders eronder, para nós sofá para tu trabalho seguir bij, durante de durante que dat zo gezond mogelijk te doen zijn. Dus een tikje waardering, lot bonita, dus echt een bonita sorpresa. Dus toch goed dingen waardering. Dus met de appreciëren manche op je mensen.